Spider-Man, hoe is het? Nice. Johan. Johan. En wie gaan mooi voortbest in de vakantie? Ja. Wij hebben geen best. Nou, hij had op een camping van oma Jit en tante Thea. Hè? Oh, we zitten naar Tantea. Oké, en met die brief? Ja. Oké, en wat heb je dan niet? De fietsen naar bos. Over de brug heen. Oké, en hartstikke beroemd. Ja. Opvallen. Hi, de man. Ja? Ja. En nog Spider-Man stoten. Oké. En hoeveel hier bist je? Hoeveel hier bist je? 10. 5. Oké, doei.